أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Zoals ik in de vorige vrijdagpreek heb vermeld, zal ik enkele details vertellen die uit de verslagen van verschillende metgezellen zijn weggelaten. Als zodanig zal ik vandaag beginnen met het vermelden van Hazrat Abdullah bin Jahash radiyallahu ta'ala anhu. Hij behoorde tot de stam van Banu Asad. Met betrekking tot zijn stam zeggen sommigen dat zij een pact hadden met Bani Abd Shams, terwijl zij volgens anderen bondgenoten waren van Harb bin Umayya. Over zijn lichaamsbouw wordt gezegd dat hij nog lang, nog kort was. Hij had een dikke bos haar. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem aanstelde als leider op een expeditie, deed hij een uitspraak die zijn taaiheid, vastberadenheid en onverschrokkenheid aantoont. Hazrat Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: ik zal jullie uitzenden onder de leiding van zo iemand die, hoewel hij niet beter is dan jullie, taaier is dan jullie als het gaat om het verdragen van honger en dorst. Naar aanleiding hiervan vertelt Hazrat Sa'ad bin Abi Waqqas: onder leiding van Hazrat Abdullah bin Jahash trokken wij naar de vallei van Nakhla, gelegen tussen Mekka en Taif. Met betrekking tot de oorlogsbuit die werd verworven na de overwinning in deze expeditie, staat geschreven dat sommigen geloven dat deze oorlogsbuit de eerste oorlogsbuit was die ooit door de moslims werd verworven. Hazrat Abdullah bin Jahash verdeelde deze oorlogsbuit in 5 porties. Hij verdeelde 4 porties en reserveerde 1 portie voor de schatkist. Dit was de eerste khums die in de islam op die dag werd toegewezen. Imam Shabi vertelt dat in de islam de eerste vlag werd gehezen door Hazrat Abdullah bin Jahash. Vervolgens was de eerste oorlogsbuit die werd verdeeld die van Hazrat Abdullah bin Jahash. Over Hazrat Abdullah bin Jahash zegt Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib in Sirat Khatamun Nabiyyin: een stamhoofd van Mekka genaamd Qurs bin Jabir Fihri overviel zeer sluw samen met een gezelschap van de Quraysh plotseling een weide van Medina, die slechts 3 mijl van de stad lag. En vluchtte met kamelen enzovoort. Natuurlijk had de plotselinge aanval van Qurs bin Jabir de moslims zeer beangstigd. En aangezien de leiders van Mekka voortdurend dreigden dat zij Medina zouden aanvallen en de moslims volledig zouden vernietigen, waren de moslims ernstig bezorgd toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze bedreigingen waarnam. Besloot hij dat de bewegingen van de Quraysh van dichterbij moesten worden geobserveerd,
zodat alle noodzakelijke inlichtingen met betrekking tot hen tijdig beschikbaar zouden zijn. En Medina zou worden gevrijwaard van allerlei plotselinge aanvallen. Hazrat Mirza Bashir Ahmad radiyallahu ta'ala anhu heeft het over de zojuist genoemde expeditie. Daarom stelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor dit doel een groep van 8 Muhajirin samen. Als een daad van wijsheid koos de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor deze groep mannen uit de verschillende stammen van de Quraysh, zodat het gemakkelijker was om inlichtingen te verkrijgen over de verborgen samenzweringen van de Quraysh. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam benoemde zijn neef van vaderskant Abdullah bin Jahash als de commandant van deze partij, om ervoor te zorgen dat de belangrijkste missie van deze partij zelfs voor de moslimmassa's geheim werd gehouden, heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bij het geven van het bevel tot deze Saria de commandant van deze partij zelfs niet geïnformeerd over waarheen hij werd gestuurd en met welk doel. Integendeel, bij hun vertrek overhandigde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem een verzegelde brief en zei: deze brief bevat noodzakelijke instructies voor u. Hoewel sommige delen van deze vertelling eerder zijn genoemd, werd de vertelling zoals gepresenteerd door Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib niet genoemd. Niettemin schrijft hij: de heilige profeet instrueerde: wanneer jullie een afstand van 2 dagen reizen van Medina afleggen, open dan de brief en handel in overeenstemming met de vastgestelde instructies. Zodoende vertrokken Abdullah en zijn metgezellen op bevel van hun meester. Toen zij een afstand van 2 dagen van Medina hadden afgelegd, opende Abdullah de instructies van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die als volgt luiden: ga naar de vallei van Nakhla tussen Mekka en Taif en verkrijg informatie over de Quraysh en keer terug met nieuws daarover. Bovendien, aangezien een inlichtingenmissie zo dicht bij Mekka een zeer delicate taak was, had de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam onderaan deze brief geschreven dat, nadat het doel van deze missie bekend was geworden, als iemand van zijn metgezellen aarzelde om deze groep te vergezellen en wenste terug te keren, daarvoor toestemming zou worden verleend. Abdullah laat deze leidraad voor aan zijn metgezellen, die unaniem bevestigden: wij bieden ons graag aan voor deze dienst. Toen ging deze groep verder naar Nakhla. Saad bin Abi Waqas radiyallahu ta'ala anhu en Utba bin Ghazwan radiyallahu ta'ala anhu verloren onderweg hun kamelen en werden gescheiden van hun metgezellen. Ondanks hun inspanningen werden ze niet gevonden. De groep bleef nu over met slechts 6 personen. Bij deze gelegenheid heeft de heer Margolius geschreven dat Saad bin Abi Waqas radiyallahu ta'ala anhu en Utba radiyallahu ta'ala anhu opzettelijk hun kamelen loslieten en dit als excuus gebruikten om achter te blijven. Elke levensgebeurtenis van deze toegewijden van de islam, die bereid waren hun leven op te offeren, getuigt van hun moed en toewijding. Een van hen werd tijdens de veldtocht van Bir Mauna gemarteld door de ongelovigen, terwijl de andere duidelijk deelnam aan vele gevaarlijke gevechten en uiteindelijk de overwinnaar van Irak werd. Daarom is het in twijfel trekken van de oprechtheid van zulke mensen, vooral wanneer die twijfel berust op zelfverzonnen denkbeelden, het werk van de heer Margolius alleen. Het is ironisch dat de heer Margolius in zijn boek beweert dat hij dit boek volledig vrij van vooroordelen heeft geschreven. Hoe dan ook, dit is een bijzaak. Deze kleine gemeenschap bereikte Nakhla en ging aan de slag. Met de gedachte om hun geheime missie te verbergen, schoren sommigen van hen hun hoofd, opdat reizigers enzovoort op geen enkele manier gealarmeerd zouden worden en opdat zij hen zouden beschouwen als mensen die met de bedoeling van Umrah waren gekomen. Zij waren daar echter nog maar net aangekomen, toen er plotseling ook een kleine karavaan van de Quraysh aankwam, die van Taif naar Mekka reisde, en beide partijen kwamen elkaar tegen,
De moslims overlegden met elkaar wat er gedaan moest worden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had hen gestuurd om in het geheim inlichtingen in te winnen. Maar aan de andere kant was de oorlog met de Quraysh begonnen. Beide tegenstanders stonden tegenover elkaar en natuurlijk bestond het gevaar dat, nu de mensen uit de karavaan van de Quraysh de moslims hadden opgemerkt, hun heimelijke inlichtingenmissie niet langer geheim zou blijven. Een ander probleem was dat sommige moslims dachten dat het missie de laatste dag van Rajab was. Dat wil zeggen een heilige maand waarin vechten volgens het oude Arabische gebruik verboden was. Anderen dachten dat Rajab voorbij was en de maand Shaban was begonnen. In sommige vertellingen is verteld dat deze Saria werd verzonden in Jamadi al-Akhir. En er bestond twijfel of deze dag van Jamadi of Rajab was. Echter, aan de andere kant, de vallei van Nakhla lag direct aan de rand van de haram. En het was duidelijk dat als er die dag geen beslissing werd genomen, de karavaan de volgende dag de haram zou zijn binnengegaan, waarvan de heiligheid vaststond. Al deze factoren in overweging nemend, werd uiteindelijk besloten dat de karavaan moest worden aangevallen en dat de mensen van de karavaan ofwel gevangen genomen ofwel gedood moesten worden. In naam van Allah vielen zij dus aan, met als resultaat dat 1 man, die Amr bin al-Hadrami heette, werd gedood en 2 werden gevangen genomen. Maar de 4e ontsnapte helaas en de moslims waren niet in staat om hem aan te houden. En dus was hun initiatief geen volledig succes. Daarna namen de moslims de goederen van de karavaan in beslag. Aangezien 1 van de Quraysh was ontsnapt en het nieuws van dit conflict onvermijdelijk snel Mekka zou bereiken, keerden Abdullah bin Jahash en zijn metgezellen snel terug naar Medina met de buit. Margolius schrijft bij deze gelegenheid dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam dit gezelschap met opzet in de heilige maand uitzond, omdat in deze maand de Quraysh natuurlijk onoplettend zouden zijn geweest en de moslims een gemakkelijke en zekere gelegenheid zouden vinden om hun karavaan te overvallen. Ieder weldenkend mens kan echter begrijpen dat een dergelijke kleine groep niet naar zo'n verre streek kon worden gezonden om een karavaan te plunderen, vooral wanneer het hoofdkwartier van de vijand zo dichtbij was. Bovendien stelt de geschiedenis onomstotelijk vast dat deze groep slechts was uitgezonden om inlichtingen in te winnen. Bovendien, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ontdekte dat de metgezellen de karavaan hadden aangevallen, was hij zeer ontstemd. Er wordt dan ook verhaald dat toen zij zich aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam presenteerden en hem het hele verhaal vertelden, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uiterst ontstemd was en zei: "Ik heb je geen toestemming gegeven om in de heilige maand te vechten." Dan staat er dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam weigerde de buit te accepteren. Hierop voelden Abdullah en zijn metgezellen extreme wroeging en schaamte. Dan staat er geschreven dat zij dachten dat zij, omdat zij het ongenoegen van God en zijn boodschapper hadden gewekt, geruïneerd waren. Ook de andere metgezellen maakten hun verwijten en zeiden: "U deed wat u niet bevolen was en u vocht in de heilige maand, hoewel u helemaal niet bevolen was om in deze veldtocht te vechten." Anderzijds slaakten de Quraysh ook een enorme kreet dat de moslims de heiligheid van de heilige maand hadden geschonden, aangezien de persoon die gedood werd, Amr bin al-Hadrami, een hoofdman was en ook een bondgenoot van Utba bin Rabia, een hoofdman van Mekka. Versterkte deze gebeurtenis het vuur van de woede van de Quraysh. Zij begonnen zich met nog meer ijver en oproer voor te bereiden op een aanval op Medina. Vandaar dat de slag bij Badr vooral het gevolg was van deze voorbereidingen en hevige vijandschap. Daarom werd er bij deze gebeurtenis gemopperd. En uiteindelijk werd het volgende Koranvers geopenbaard dat de moslims verlichting bracht. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم in istata'u. Mensen vragen u over vechten in de heilige maand. Zeg hun:
Ongetwijfeld is vechten in de heilige maand een grote overtreding, maar de mensen in de heilige maand met geweld van de godsdienst van God afhouden, eerder het ongeloof ten opzichte van de heilige maand en de heilige moskee, hun heiligheid te schenden, en dan de bewoners van de harem onder dwang te verdrijven, zoals gij doet. O afgodendienaren, is een grotere zonde bij Allah dan het vechten in de heilige maand. En voorwaar, het vervolgen in het land gedurende de heilige maand is erger dan dit vechten. Dat dient om vervolging te voorkomen. O gij moslims, de toestand van de ongelovigen is zodanig dat zij in hun vijandschap jegens u zo verblind zijn, dat zij niet zullen ophouden u te bestrijden, waar en wanneer dan ook, totdat zij u van uw geloof afbrengen, indien zij daartoe de macht vinden. Daarom stelt de geschiedenis vast dat de leiders van de Quraysh zelfs in de heilige maanden hun bloedige propaganda verspreiden. In feite werden zij in deze maand nog actiever in hun snode plannen en profiteerden zij van de bijeenkomsten en reizen die in de heilige maanden plaatsvonden. Bovendien zouden zij met grote schaamteloosheid, om zichzelf met een valse bevrediging te bevredigen, de volgorde van de heilige maanden, die bekend stond als Nasi, herschikken. Later overschreden zij alle grenzen. Toen, in de tijd van het verdrag van Hudaybiyah, ondanks dat er een stevig verbond en overeenkomst was, de ongelovigen van Mekka en hun bondgenoten het zwaard opnamen tegen een bondgenotenstam van de moslims in het gebied van de harem. En toen de moslims vervolgens op weg gingen om deze stam te steunen, vochten zij ook tegen hen in het gebied van de harem. Het was dus logisch dat de moslims troost vonden in deze reactie. Maar ook de Quraysh werden op gelijke hoogte gebracht. Gedurende deze tijd kwamen 2 van hun mannen in Medina aan om hun 2 gevangenen vrij te laten. Echter, tot nu toe waren Sa'd bin Abi Waqqas en Utba radiyallahu anhum niet teruggekeerd. Vanwege hen vreesde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat als de Quraysh hen zouden grijpen, zij hen niet levend zouden vrijlaten. Daarom weigerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de gevangenen vrij te laten totdat zij terugkeerden. En zei, wanneer mijn mannen veilig Medina bereiken, zal ik de jouwe vrijlaten. Daarom, toen zij beiden Medina bereikten, liet de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beide gevangenen vrij tegen losgeld. Echter, van deze 2 gevangenen was 1 individu zo diep onder de indruk van de hoge morele kwaliteiten van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de waarheid van de islamitische leer tijdens zijn verblijf in Medina, dat hij zelfs na zijn vrijlating weigerde terug te keren en zich aansloot bij de dienaren van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij werd uiteindelijk gemarteld in Be'r Mauna. Zijn naam was Hakam bin Kaysan. Het zwaard van Hazrat Abdullah bin Jahash brak tijdens de slag bij Uhud. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam schonk hem een tak van een dadelpalmboom. Zo werd de tak als een zwaard in zijn hand. Vanaf die dag werd hij bekend als Orjoen. Abu Naim zegt dat Hazrat Abdullah bin Jahash radiyallahu anhu iemand was die altijd zwoer bij zijn Heer, de liefde van Allah altijd in zijn hart had en de eerste was die de vlag van de islam hees. Het is overgeleverd door imam Shafi dat 2 mannen, de ene behoren tot de Bani Amir-stam en de andere tot de Bani Asad-stam, naar me toekwamen terwijl ze opschepten en met elkaar twisten. De man van Bani Amir had de hand van de man van Bani Asad vastgepakt. De man uit de Bani Asad vroeg om zijn hand los te laten, terwijl de man uit de Bani Amir zei, bij God, ik laat je niet los. Imam Shafi vervolgt, ik zei tegen de man, o broeder van Bani Amir, laat zijn hand los. Ik zei tegen de man uit Bani Asad, jij bezit 6 eigenschappen die bij geen enkele Arabische man voorkomen. En dat zijn, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wenste te trouwen met een vrouw van uw stam. Dus Allah liet het gebeuren. En de vertegenwoordiger voor beiden was Hazrat Jibreel alayhi salam. De naam van de vrouw was Hazrat Zainab bint Jahash. Dit is een bron van trots voor uw stam. Nummer 2. Er was een man uit jullie midden die voorbestemd was voor de hemel, maar toch nederig over de aarde wandelde. En dat was Hazrat Ukasha bin Mihsan radiyallahu anhu. Dit is een bron van trots voor uw stam. Nummer 3. De eerste vlag van de islam werd geschonken aan een van jullie, Hazrat Abdullah bin Jahash. En dit is een bron van trots voor jullie stam. Nummer 4.
De allereerste oorlogsbuit die in de islam werd verdeeld door Hazrat Abdullah bin Jahash. En dit is een bron van trots voor jouw stam. Nummer 5. De eerste persoon die trouw beloofde tijdens de Bai'at Ridwan was van jouw stam. Hij stelde zich voor aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, steek uw hand uit, zodat ik u trouw kan zweren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: Op welke basis zul je mij trouw zweren? Hij antwoordde: Met betrekking tot wat er in uw hart is. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: Wat is er in mijn hart? De man antwoordde: Ofwel de overwinning, ofwel het martelaarschap. Zo nam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de belofte af van Hazrat Abu Sinan radiyallahu anhu, waarna de mensen kwamen en uitriepen dat wij onszelf beloven op de belofte van Hazrat Abu Sinan radiyallahu anhu. Dit is een bron van trots voor uw stam. Nummer 6. Op de dag van de slag bij Badr waren 7 van de muhajirin van uw stam. En dit is een bron van trots voor uw stam. Vervolgens wordt verteld dat toen Hazrat Abdullah bin Jahash werd gemarteld tijdens de slag van Uhud, zijn vrouw op dat moment Hazrat Zainab bint Khuzama was. Na zijn martelaarschap trouwde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met Hazrat Zainab bint Khuzama. Zij leefde 8 maanden met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En in andere vertellingen wordt gezegd dat zij slechts 2 of 3 maanden met hem leefde. Zij overleed aan het einde van de maand Rabi al-Akhir. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam leidde haar begrafenisgebed en zij werd begraven in Jannat al-Baqi. Zoals ik al eerder heb gezegd, zijn de andere verslagen al genoemd. Vervolgens zal ik spreken over Hazrat Saleh Shukran radiyallahu anhu. Volgens sommigen kwamen Hazrat Shukran en Hazrat Ayman naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam als onderdeel van de erfenis van zijn vader. Zij waren slaven en na de slag bij Badr schonk de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen de vrijheid. Hazrat Saleh Shukran behoorde tot degenen die het geluk hadden om het lichaam van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te baden na zijn dood. Naast hem waren er 8 anderen uit de familie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Met betrekking tot deze eer van het baden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is er een verhaal in Musnad imam Ahmad bin Hanbal dat Hazrat Saleh een andere grote eer heeft gehad. Deze eer betrof het baden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd gebaad, goten Hazrat Saleh Shukran en Hazrat Osama bin Zaid water over hem heen. Het is overgeleverd door Hazrat Ibn Abbas dat toen de mensen zich verzamelden om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te baden, alleen de familieleden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanwezig waren in zijn huis. De oom van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Abbas, Hazrat Ali, Hazrat Fadl bin Abbas, Hazrat Qusam bin Abbas, Hazrat Osama bin Zaid en Hazrat Saleh Shukran, de bevrijde slaaf van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Gedurende die tijd stond Hazrat Aus bin Khali Ansari radiyallahu anhu van Banu Auf bin Khazraj, die aanwezig was tijdens de slag van Badr, bij de deur en riep naar Hazrat Ali, zeggende: O Ali, ik zweer bij Allah, laat ons deelnemen aan deze zegeningen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Ali antwoordde: Kom binnen. Hij kwam dus naar binnen en was aanwezig tijdens het baden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij nam echter niet deel aan het baden. De verteller verklaart dat Hazrat Ali het lichaam van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen zijn borst ondersteunde, terwijl hij nog steeds zijn hemd droeg. Hazrat Abbas, Fazl en Qusam assisteerden Hazrat Ali bij het draaien van de zijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Tegelijkertijd goten Hazrat Osama en Hazrat Saleh Shukran water en Hazrat Ali baadde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Allama Baladri verklaart: Hazrat Umar stuurde de zoon van Hazrat Shukran, Abdurrahman bin Shukran, naar Hazrat Abu Musa Ashari en schreef over hem zeggende: Ik stuur Abdurrahman bin Saleh Shukran naar u. Hij is een vroom man en een bevrijde slaaf van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Behandel hem goed. Indachtig het respect dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor zijn vader had. In een verhaal verklaart Allama Bawi dat Hazrat Shukran in Medina woonde, maar hij bezat ook een huis in Basra. Hij overleed tijdens het kalifaat van Hazrat Umar radiyallahu anhu. De laatste persoon uit zijn nageslacht overleed tijdens het leiderschap van Harun al-Rashid in Medina. Evenzo woonde een persoon uit zijn familie in Basra. Volgens Musab
is het onbekend of zijn nageslacht werd voortgezet of beëindigd. Hazrat Saleh Shukran vertelt: ik zag eens de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op een ezel rijden richting Khyber. Hij verrichtte gebeden en maakte de gebaren. Met andere woorden, hij verrichtte het gebed terwijl hij op zijn rijdier zat. Dit is een antwoord op een omstreden kwestie, of het toegestaan is om gebeden te verrichten tijdens een reis of niet. Hazrat Malik bin Dukhsham radiyallahu anhu is een andere metgezel, over wie sommige feiten nog niet zijn vermeld. Over hem is vastgesteld dat hij zowel Hazrat Malik bin Dukhsham als Ibn Dukhsham wordt genoemd. De naam van zijn vader was Dukhsham bin Marzakha. En hij is ook Dukhsham bin Malik bin Dukhsham bin Markhaza genoemd. De naam van zijn moeder was Umaira bint Sa'd. Hazrat Malik was getrouwd met Jamila bint Ubay bin Sulul, die de zuster was van Abdullah bin Ubay bin Sulul, het hoofd van de hypocrieten. Bij de arrestatie van Suhail bin Amr zei Hazrat Malik de volgende coupletten: Asarto Suhailan fala abtaghi, asiran bihi min jami'il umum, wa khindafu ta'lamu anna al-fata, fataha Suhailun idha yuzallam, darabtu bidhi shafri, hattan sana, wa akrahtu nafsi ala dhil alam. Dat wil zeggen, ik heb Suhail gevangen gezet en wil niemand van alle mensen gevangen zetten in ruil voor hem. De mensen van Banu Ghandaf weten dat alleen Suhail de standvastige jongeling van hun stam is, vooral toen hij geconfronteerd werd met wreedheid. Ik viel de vaandeldrager aan en velde hem, en ik nam mijn toevlucht tot de strijd tegen Suhail bin Amr, wiens lip werd doorgesneden. Met betrekking tot de gevangenen van de slag bij Badr is er een overlevering in Usd al-Ghaba. Abu Saleh verhaalt op gezag van Hazrat Ibn Abbas dat Abu Yusr bin Malik bin Dukhsham, Ofi en Tariq bin Ubaid Ansari naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwamen en zeiden: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, u verklaarde dat wie een vijand doodt in deze oorlog, zo en zo beloond zal worden. En wie een gevangene brengt, zo en zo beloond zal worden. Wij hebben 70 mensen gedood en nog eens 70 gevangen genomen. Hierop antwoordde Hazrat Sa'd bin Mu'adh: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ook wij hadden kunnen presteren zoals deze mensen, maar wij beschermden de moslims tegen hun achterhoede. De oorlogsbuit is beperkt terwijl er veel mensen zijn. Als u die mensen geeft wat u hun beloofd hebt, dan zullen sommige anderen niets krijgen. Zo bleven de mensen hierover spreken, totdat Allah de Almachtige het volgende vers openbaarde. Yas'alunaka anil anfal, qulil anfalu lillahi war rasul. Dat is, zij vragen u betreffende de oorlogsbuit. Zeg, de buit behoort aan Allah en de boodschapper. Op de dag van de slag bij Uhud kwam Hazrat Malik bin Dukhsham langs Hazrat Kharija bin Zaid. Hazrat Kharija zat onder de wonden. Hij had ongeveer 13 ernstige wonden. Hazrat Malik zei tegen hem: weet je dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gemarteld is? Hazrat Kharija antwoordde: als de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam inderdaad gemarteld is, dan is Allah zeker levend en zal hij nooit de dood ondergaan. Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft de boodschap overgebracht. Dus ook jij moet vechten voor je geloof. In een ander verhaal wordt dit voorval als volgt vermeld. Toen het gerucht van het martelaarschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich verspreidde, kwam Hazrat Malik bin Dukhsham langs Hazrat Kharija bin Zaid, die zat met 13 ernstige wonden over zijn borst. Hazrat Malik zei tegen hem: weet je dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Mohammed gemarteld is? Hazrat Kharija antwoordde: ook al is Mohammed sallallahu alaihi wasallam gemarteld, Allah is levend en zal nooit sterven. Zeker hij heeft de boodschap, dat wil zeggen van de islam, overgebracht. Vecht dus voor je geloof. De verteller verklaart dat Hazrat Malik hierna Hazrat Sa'd bin Rabi passeerde, die 12 ernstige wonden had opgelopen.
Hazrat Malik richtte zich tot Hazrat Saad en zei: weet je dat de heilige profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam gemarteld is? Hazrat Saad antwoordde: ik getuig dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam de boodschap van zijn Heer heeft overgebracht. Vecht dus voor je geloof, want Allah leeft en zal nooit sterven. Volgens een overlevering kwamen veel mensen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zeiden: hij, dat wil zeggen Hazrat Malik bin Dukhsham, is een plaats van toevlucht voor de hypocrieten. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: biedt hij geen gebed aan? Jullie beweren dat hij een hypocriet is. Verricht hij geen gebed? Het volk antwoordde: ja, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. Hij verricht het gebed, maar zijn gebeden zijn zonder goedheid. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tweemaal: het is mij verboden degenen die het gebed verrichten te doden. Dit is een belangrijke les voor moslims vandaag de dag. Volgens een verhaal gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Malik bin Dukhsham samen met Hazrat Asim bin Adi, de broer van Hazrat Maan bin Adi, de opdracht op Masjid Zirar te vernietigen. Het is gemeld dat Hazrat Malik geen nageslacht had. Vervolgens zal ik kort spreken over Hazrat Okasha bin Mihsan radiyallahu ta'ala anhu. Zijn naam was Okasha. Zijn familielijn was Mihsan bin Harsan. Hij werd ook wel Abu Mihsan genoemd. Hij werd gemarteld in het jaar 12 Hijri tijdens het kalifaat van Hazrat Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu. Imam Shabi heeft Okasha geprezen in de volgende woorden: een man was voorbestemd voor het paradijs en toch bewandelde hij de aarde met nederigheid. Die man was Okasha bin Mihsan. In het jaar 2 Hijri, direct na de slag bij Badr, gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abdullah bin Jahash de opdracht tot een expeditie. Hazrat Okasha bin Mihsan nam ook deel aan die expeditie. In Sirat al-Halabiyya wordt vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tijdens de slag bij Uhud voortdurend pijlen afschoot met zijn boog, die Katum werd genoemd, omdat deze geen geluid maakte wanneer er een pijl uit werd geschoten. Uiteindelijk brak een deel van de boog door het voortdurende schieten van pijlen. Volgens een ander verhaal wordt gezegd dat de kant van de boog, waar de pees is vastgebonden, was gebroken. In wezen brak het door het voortdurende schieten van pijlen en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef achter met een handvol boogpees. Hazrat Okasha bin Mihsan nam het van hem over om de pees opnieuw te spannen, maar de pees was te kort geworden en hij zei: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, deze pees is te kort. De heilige profeet antwoordde: trek eraan en het zal volstaan. Hazrat Okasha zegt: bij hem die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met de waarheid heeft gezonden. Ik trok aan het koord en het werd zo lang dat ik in staat was om 2 of 3 knopen om de boog te leggen en het stevig vast te zetten. Er is een verhaal dat in 6 Hijri Uyana bin Hisn samen met de cavalerie van de Banu Ghatfan naar Ghaba ging, waar zij de melkkamelen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanvielen. Dit was waar de kamelen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam graasden. Het was hun weide. Er waren ook een man en een vrouw van Banu Ghaffar die in Ghaba woonden. De aanvallers doodden de man en namen de vrouw en de kamelen mee. De eerste die van dit incident hoorde was Hazrat Salama bin Aqwa. Hij vertrok in de ochtend richting Ghaba en werd vergezeld door de slaaf van Hazrat Talha bin Ubaidullah en zijn paard. Toen zij Saniyatul Wada bereikten, zagen zij enkele paarden van de aanvallers en daarom klommen zij op van de zijkant van de berg Salah en riepen om hulp naar degenen die achter hen stonden. Toen renden zij als jachtdieren achter de aanvallers aan, totdat zij hen inhaalden en pijlen op hen begonnen te schieten. Zodra een van de ruiters in zijn richting keek, snelde Hazrat Salma terug en schoot een pijl af als de gelegenheid zich voordeed. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam van dit voorval hoorde, kondigde hij aan dat Medina in gevaar was. Enkele ruiters begonnen zich te verzamelen bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, waaronder Hazrat Okasha bin Mihsan en andere metgezellen.
Tijdens dit incident overviel Ukasha bin Mihsan Obar en zijn zoon Amr bin Obar, die beiden op dezelfde kameel reden. Hazrat Ukasha sloeg hen beiden met een kleine slag van zijn speer en doodde hen beiden en haalde vervolgens enkele van de gestolen kamelen terug. De volgende vermelding is van Hazrat Kharija bin Zaid. Zijn titel was Abu Zaid. Het is opgetekend dat Hazrat Mu'adh bin Jabal, Hazrat Sa'ad bin Mu'adh en Hazrat Kharija bin Zaid enkele Joodse geleerden vroegen over bepaalde zaken die in de Torah vermeld staan. Echter, de geleerden weigerden te antwoorden en verborgen de waarheid. Hierop openbaarde Allah Almachtige het volgende vers. Inna alladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal-huda min ba'di ma bayyannahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Voorzeker, degenen die hetgeen wij aan tekenen en leiding hebben nedergezonden verbergen, nadat wij het boek aan de mensen duidelijk hebben gemaakt. Zij zijn het die Allah vervloekt, en zij die het recht hebben te vervloeken, vervloeken hen ook. De volgende vermelding is van Hazrat Ziyad bin Labid. Zijn titel was Abu Abdullah. Hij was van een tak van de Ansari-stam van Khazraj genaamd Banu Bayada bin Amir. Zijn nageslacht woonde in Medina en Baghdad. Er staat geschreven dat de Haak bin Nouman verklaart dat Masroq bin Wail uit de Aqiq-vallei naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in Medina kwam. Er zijn verschillende valleien en plaatsen in Arabië die Aqiq worden genoemd. De meest bekende is de Aqiq-vallei die net ten westen van Medina ligt. In de tijd van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam liep het pad van Medina naar Mekka door Aqiq. En ging naar Dhul Hulafa. Dit is hetzelfde pad dat vandaag de dag wordt gebruikt. Er staat geschreven dat Masroq de islam accepteerde en standvastig bleef op de islam. Hij zei, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik verlang dat u iemand naar mijn volk stuurt die hen tot de islam kan oproepen. Vandaar dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de Ansar metgezel Ziyad bin Labid naar hen stuurde. Hazrat Ziyad overleed in 41 Hijri aan het begin van Hazrat Muawiyah's heerschappij. At-Tibrani zegt dat Hazrat Ziyad in Kufa woonde, terwijl Muslim en Ibn Hibban zeggen dat hij in Syrië woonde. Ibn Hibban zegt dat hij tot de geleerden en metgezellen behoorde. Hazrat Ziyad bin Labid vertelt, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam noemde iets en zei, dit zal gebeuren wanneer kennis wordt weggenomen. Ik zei, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, hoe zal kennis worden weggenomen terwijl wij de Koran lezen en het aan onze kinderen onderwijzen en onze nakomelingen het zullen lezen tot de laatste dag? Als de Koran zal blijven, hoe kan het dan dat kennis niet meer zal blijven? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, mogen God je zegenen, o Ziyad. Ik dacht dat jij tot de meest intelligente mensen in Medina behoorde. Lezen de Joden en de christenen niet de Torah en de evangeliën? Geen van hen handelt naar hun leer. Kennis zal worden weggenomen wanneer moslims de Koran lezen, maar er niet naar handelen. Dit is precies wat we vandaag meemaken. Vervolgens vertelt Yazid bin Abdullah bin Qusaid dat Hazrat Abu Bakr Siddiq Ikrima bin Abi Jahl samen met 500 moslims stuurde om Hazrat Ziyad bin Labid en Hazrat Muhajir bin Umayya bin Abi Umayya te helpen. Zij bereikten het leger toen zij Nujair, dat in Jemen ligt, hadden veroverd. Toen gaf Hazrat Ziyad bin Labid hen een deel van de buit. Deze karavaan bereikte nadat de overwinning al had plaatsgevonden. Imam Shafi zegt dat Hazrat Ziyad hierover schreef aan Hazrat Abu Bakr. Hazrat Abu Bakr antwoordde hem in een brief en zei dat alleen degenen recht hadden op de buit die deelnamen aan de strijd. Volgens hem verdiende Ikrima geen deel van de buit omdat hij niet aan de strijd had deelgenomen. Hazrat Ziyad sprak met zijn vrienden over de zaak en zij besloten gelukkig om Ikrima en zijn leger in de buit op te nemen.
De volgende vermelding is van Hazrat Khalid bin Bukair. Zijn vader was Bukair bin Abd Jalil. Hij was van de Banu Sa'ad-stam, die een bondgenoot was van Banu Adi. Ibn Ishaq zegt, behalve Ayas en zijn broers, Aqil, Khalid en Amir, kenden wij geen andere 4 broers die deelnamen aan de slag bij Badr. Deze 4 broers migreerden ook samen en verbleven bij Rifa'a bin Abdul Munzir in Medina. Ibn Ishaq zegt dat na de slag van Uhud, sommige mensen van de Azl en Qara stammen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gingen en zeiden, O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, wij neigen naar de islam. Stuur enkele van uw metgezellen met ons mee, zodat zij ons volk kunnen onderwijzen over het geloof en de Koran kunnen onderwijzen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde 6 metgezellen mee onder leiding van Hazrat Marsad bin Abi Marsad en Hazrat Khalid bin Bukair radiyallahu anhu was één van hen. Later bedrogen de mensen die hen meenamen om te leren over het geloof en martelden hen. De volgende vermelding is van Hazrat Ammar bin Yasir. Zijn titel was Abu Yaqzan. Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu heeft in het licht van boeken over geschiedenis geschreven dat eens kwam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam langs een slaaf genaamd Ammar en merkte dat hij snikte en tranen uit zijn ogen veegde. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg, wat is er aan de hand, Ammar? Ammar zei, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, het is heel erg. Zij bleven mij slaan en mij pijn doen en zij lieten mij niet met rust totdat ik iets tegen u uitsprak en ten gunste van hun afgoden sprak. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg, maar wat voelde je in je hart? Ammar zei, ik voelde een onwrikbaar geloof. Hoewel ik iets tegen u uitsprak, had ik geloof in mijn hart. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, als je hart was ingesteld op geloof, dan zal God Almachtig je zwakheid vergeven. Er zijn verschillende meningen over Hazrat Ammar bin Yasir's migratie naar Abyssinie. Sommigen zijn van mening dat hij deel uitmaakte van de tweede migratie naar Abyssinie. Met betrekking tot de opstand die ontstond tijdens het kalifaat van Hazrat Uthman radiyallahu anhu, verklaart Hazrat Khalifatul Masih II radiyallahu anhu, toen deze onrust alle grenzen overschreed en zelfs de edele metgezellen klachtenbrieven begonnen te ontvangen tegen gouverneurs, benaderden zij gezamenlijk Hazrat Uthman en legden voor, bent u niet op de hoogte van wat er buiten Medina plaatsvindt? Hazrat Uthman antwoordde, de berichten die ik ontvang wijzen op niets anders dan vrede en rust. De metgezellen antwoordden dat zij brieven ontvingen over dit en dat onderwerp en dit zou onderzocht moeten worden. Hierop vroeg Hazrat Uthman hun raad hoe het onderzoek moest worden uitgevoerd. Volgens hun voorstel werd Osama bin Zaid naar Basra gestuurd, Mohammed bin Maslama naar Kufa, Abdullah bin Umar naar Syrië en Ammar bin Yasir naar Egypte, om de stand van zaken te onderzoeken en te rapporteren of de gouverneurs de burgers daadwerkelijk onrechtvaardig behandelen, hen onderdrukten en zich de rechten van de mensen toe-eigenden. Naast deze 4 stuurde hij ook enkele anderen naar verschillende landen om verslag uit te brengen over de omstandigheden daar. Deze mensen gingen heen en keerden terug na hun onderzoek en allen rapporteerden dat het overal vredig was en dat de moslims in alle vrijheid leefden. Niemand schond hun rechten en de bestuurders handelden met rechtvaardigheid en recht, maar Ammar bin Yasir werd opgehouden en er kwam geen nieuws van hem. Er was een zodanige vertraging in het ontvangen van nieuws van hem dat de bewoners van Medina dachten dat hij misschien gedood was. Het feit was echter dat hij door zijn eenvoud en onbekendheid met politiek in de klauwen was gevallen van de rebellen, die discipelen waren van Abdullah bin Sabah. Aangezien Abdullah bin Sabah zelf in Egypte aanwezig was, was hij niet onkundig van het feit dat als deze onderzoekscommissie een toestand van vrede en veiligheid in het hele land zou rapporteren,
iedereen zich tegen hen zou keren. Het besluit om de delegatie te sturen was zo plotseling gekomen dat hij niet in staat was afspraken te maken in andere provincies. Het was echter gemakkelijk voor hem om regelingen te treffen in Egypte. Hij verwelkomde Ammar bin Yasser zodra deze in Egypte aankwam en begon de zwakheden en wreedheden van de gouverneur van Egypte, Amr bin al-As, te beschrijven. Ammar bin Yasser kon zich niet beschermen tegen de betovering van zijn woorden. Hij sprak zulke woorden die hem in vervoering brachten, want hij wist zeer goed te spreken. In plaats van een onbevooroordeeld onderzoek uit te voeren, benaderde hij niet eens de gouverneur van Egypte, noch voerde hij een gewoon onderzoek uit. Integendeel, hij ging met deze groep rebellen mee en begon met hen bezwaren te maken. Ammar bin Yasser is de enige van de metgezellen van wie categorisch bewezen is dat hij in de valstrik van de rebellen verstrikt raakte. Buiten hem heeft geen enkele andere vooraanstaande metgezel aan een dergelijke daad deelgenomen. Als er al iemand van hen bij betrokken was, dan is dat weerlegd door andere verhalen. Er was een bijzondere reden dat Ammar bin Yasser bedrogen werd. Het is niet zo dat, God verhoede, hij enige huichelarij koesterde. Er was een specifieke reden dat, zodra hij in Egypte aankwam, hij toevallig een groep welsprekende en welbespraakte mensen ontmoette, die betrouwbaar leken. Zij begonnen met grote vaardigheid tegen hem te klagen over de gouverneur van Egypte. Toevallig was de gouverneur van Egypte een man die ooit een bittere vijand van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was geweest. Bij de overwinning van Mekka had de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bevolen dat hij gedood moest worden, zelfs als hij zich in de nabijheid van de Kaaba zou bevinden. Hoewel de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem later vergaf, had zijn vroegere tegenstand sporen van afkeer achtergelaten in de harten van bepaalde metgezellen, waaronder Ammar radhiyallahu anhu. Daarom was Ammar bij het horen van klachten tegen zo iemand zeer snel beïnvloed en accepteerde alle beschuldigingen die tegen hem geuit zouden worden als waar. De Saba'is, dat wil zeggen de aanhangers van Abdullah bin Saba, speelden in op het natuurlijk sentiment en benadrukten deze specifieke kwestie als een middel tegen de gouverneur. Hij sloot zich onbewust bij hen aan, maar er staat ook geschreven dat tijdens de slag om Siffin, Hazrat Ammar bin Yasser de mensen aansprak en zei: waar zijn al die mensen die het plezier van Allah verlangen en niet willen terugkeren naar hun rijkdom en kinderen? Daarop verzamelde zich een grote groep mensen om hem heen. Hazrat Ammar richtte zich tot hen zeggende: o mensen, kom, laten we naar die mensen gaan die wraak eisen tegen het bloed van Hazrat Uthman bin Affan en die beweren dat Hazrat Osman, die onschuldig was, is vermoord. Bij God, hun werkelijke motief is niet het eisen van gerechtigheid voor de moord van Hazrat Osman, maar zij zijn ten prooi gevallen aan de geneugten van deze wereld. Hazrat Ammar begreep nu dat degenen die wanorde veroorzaakten al deze problemen aanstichten. En toen zei hij dat zij van de wereld houden en dat zij dat alleen maar najagen. Zij hebben ingezien dat de waarheid boven water is gekomen en het zal een barrière vormen tussen hen en hun wereldse aspiraties. Zij beweerden dat een individu geen superioriteit heeft over een ander in de islam, waardoor men hen gehoorzaamheid moet bewijzen en dat anderen het niet meer verdienen om tot bestuurders te worden gemaakt. Deze mensen hebben hun volgelingen misleid en hen verteld dat hun onschuldige imam werd gedood, zodat zij zelf tyrannieke koningen kunnen worden. Dit is zo'n gevaarlijke list waarmee zij alle grenzen hebben overschreden. Zoals voor u duidelijk is, als zij niet het excuus hadden gebruikt om gerechtigheid te eisen voor de moord op Hazrat Uthman, zouden zij niet eens 2 volgelingen hebben verzameld. Hazrat Ammar zei toen: o Allah, als u uw hulp verleent zoals u dat ontelbare keren eerder deed, en als u hen succes gunt, bereid dan een pijnlijke bestraffing voor hen, omdat zij innovaties onder uw volk hebben gecreëerd. Het is overgeleverd door Mohammed bin Amr dat er een hevige strijd ontstond tijdens de slag van Siffin, in die mate dat het nabij was dat beide partijen zouden omkomen. Muawiyah zei: vandaag is de dag dat de Arabieren zullen worden vernietigd, behalve degenen die hetzelfde lot ondergaan als deze slaaf. Dat wil zeggen Ammar bin Yasser, wat betekent dat Hazrat Ammar bin Yasser de martelaar wordt. De gevechten gingen 3 dagen en nachten door. Op de 3e dag zei Hazrat Ammar bin Yasser tegen Hashim bin Utba bin Abi Waqas:
die dag de vlaggendrager was. Mogen mijn ouders geofferd worden omwille van u? Neem mij mee. Hashim antwoordde, O Ammar, mogen Allahs barmhartigheid over u zijn. U bent zo iemand die in de oorlog als minderwaardig en nederig wordt beschouwd. Ik zal de banier nemen met de hoop dat ik mijn doel bereik. Als ik enige zwakheid vertoon, zal ik zelfs dan niet veilig zijn voor de dood. Hij bleef naast hem staan totdat zij hun paarden beklommen. Hij besteeg hem naast hem, waarna Hazrat Ammar tussen zijn bataljon ging staan. Dhul Kala stond naast zijn leger tegenover hen. Zij vochten beiden tegen elkaar en beide legers werden vernietigd. Hazrat Ammar werd aangevallen door Hawai Saqi en Abul Ghadia Muzni en beiden martelden hem. Op de vraag hoe hij hem doodde, zei Abul Ghadia: toen hij met zijn bataljon dicht bij ons kwam en wij dichter bij hen kwamen, riep hij of er iemand was die naar voren wilde komen voor het gevecht. Sakasik is de naam van een stam in de buurt van Jemen en iemand van hen kwam naar voren. Beiden begonnen met hun zwaarden tegen elkaar te slaan. Ammar doodde Saksaki en riep nogmaals wie met hem wilde vechten. Himyar is de naam van een andere stam in Jemen. En een van hen kwam naar voren om te vechten. Beiden begonnen hun zwaarden tegen elkaar te slaan. Ammar doodde de man van de Himyar-stam, maar hij had hem verwond. Ammar riep opnieuw om te zien wie met hem wilde vechten. Ik kwam toen naar hem toe, zegt de slaaf, en we trokken onze zwaarden tegen elkaar. Zijn hand was al verzwakt, en ik sloeg hem met een machtige slag, waardoor hij omviel. Daarna sloeg ik hem met mijn zwaard, waardoor hij gekalmeerd werd. De verteller zegt vervolgens dat toen Hazrat Ammar werd gemarteld, Hazrat Ali zei: als een moslim het martelaarschap van Hazrat Ammar bin Yasser als een gewone zaak beschouwt en er niet bedroefd over is, dan is hij zeker misleid. Mogen de barmhartigheid van Allah de Almachtige over Ammar zijn vanaf de dag dat hij de islam accepteerde. En mogen Allahs barmhartigheid over Ammar zijn wanneer er 4 metgezellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werden genoemd. Was hij de 4e en hij was de 5e wanneer er 5 werden genoemd. Hij behoorde tot de eerste metgezellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Niemand twijfelde eraan dat hij bij vele gelegenheden paradijselijk werd verklaard. Daarom zijn blijde tijdingen van het paradijs voor Ammar bestemd. Over hem is ook gezegd dat Ammar met de waarheid is en de waarheid met Ammar. Waar hij ook heen gaat, Ammar zal met de waarheid meegaan en de moordenaar van Ammar zal zeker in het hellevuur zijn. Said bin Abdurrahman vertelt van zijn vader. Een persoon ging naar Hazrat Umar bin al-Khattab en zei: ik ben in een staat van onreinheid en ik heb geen water gevonden. Hazrat Ammar bin Yasir zei tegen Hazrat Umar: weet u niet meer dat wij, namelijk u en ik, op reis waren? U had uw gebeden nog niet verricht, terwijl ik gebeden had en bedekt met modder als dieren was teruggekeerd. Ik kwam terug bedekt met modder die op een dier leek. En toch bad ik. Hij had de tayammum verricht, omdat hij geen water vond. Ik noemde dit aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hij verklaarde: het was alleen maar voldoende voor jou om dit te doen. En hij klopte zijn beide handen op de grond, blies op zijn handen en ging met beide handen over zijn gezicht. Abu Wail verklaart: Hazrat Ammar hield voor ons een preek die kort, maar buitengewoon wel bespraakt was. Toen hij van de preekstoel afstapte, zeiden we tegen hem: O Abu Yaghzan, u hebt zeer welsprekend gesproken, maar uw toespraak was kort. Waarom heeft u niet langer gesproken? Hierop antwoordde hij: ik heb de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam horen zeggen: een teken van iemands wijsheid is het verlengen van zijn gebeden en het kort houden van zijn preken. Verleng daarom het gebed en houd de preek kort. Voorwaar, in sommige uitdrukkingen schuilt grote aantrekkingskracht. Hassan bin Bilal zegt: ik zag dat Ammar bin Yasser tijdens de wassing zijn vingers door zijn baard haalde. De verteller zegt: ik vroeg hem waarom hij zijn vingers door zijn baard haalde. Waarop hij antwoordde: waarom zou ik het niet doen? Want ik zag de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn vingers door zijn baard halen. Amr bin Ghalib verhaalt dat een persoon kwaad sprak over Aisha radiyallahu ta'ala anha in de aanwezigheid van Ammar bin Yasser radiyallahu ta'ala anhu.
waarop deze uitriep: Ga weg, o jij vervloekte en ellendige persoon. Doe jij de geliefde vrouw van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam pijn? Dit waren enkele verslagen. De overige verslagen zullen in de toekomst worden verteld als God het wil. Er is ook tragisch nieuws. 2 dagen geleden zijn 9 van onze Ahmadi-leden gemarteld in Burkina Faso. Het is echt een tragische gebeurtenis. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. En zij werden op een uiterst barbaarse manier gedood. Het was echter een test voor hun geloof en zij bleven standvastig. Het was niet zo dat zij willekeurig het vuur openden, maar zij riepen hen één voor één op en martelden hen. Desalniettemin zijn er enkele details ontvangen, maar er komen nog enkele rapporten binnen. Daarom zal ik, als God het wil, in de preek van volgende week uitvoerig over hen berichten. Mogen Allah de Almachtige zijn genade over hen uitstorten en hun status verhogen. Blijf ook bidden. De huidige situatie daar is dat de terroristen hebben gedreigd dat als de moskee wordt heropend, zij zullen terugkeren en opnieuw zullen aanvallen. Mogen Allah de Almachtige de Ahmadis die daar wonen beschermen tegen hun kwaad. Ik zal in de komende week in detail over hen spreken, als God het wil. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر